Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma, KKFH Kozijnen en Vierda Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. Ja, er zit net zo volle tijd tussen de winst op Vitesse 6-0 in de volgende wedstrijd in FC Den Bosch. Het is maar een paar dagen, maar zelfs doch er helemaal niks zeer als je 4 wedstrijden, eigenlijk 6, op rij weet te winnen. Je zo'n deze kennen, Cambuur zit lekker in de flow. Maar daar wil trainer Henk de Jong toch even een lietse nuancering op ombrengen. Wij zitten goed in Geert. Dat zult iedereen, dat vielen de jongens. En het is ook nooit weer op trainen, hoe het getraind wordt. Het is gewoon wel genieten, ja. Het is in Den Bosch, ja, de winnaar van de eerste periode. Dan er komt de klatter wat in, trainen eruit, organisatorisch wat roezig. Hast je enig idee van dat invloed op hun havenzeel? Nou, dat weet ik niet. Dat draait gewoon weer een keer om. Hè. Zij kennen goed voetballen. En dat heb ik in de voorbereiding gezien. Een goed voetballende ploeg, fysiek sterk. Dus er is totaal geen onderschatting bij ons. En dat zien we net in Vitesse, dat nummer les, maar ik net in deze ploeg die boven is. Laten we dan zien naar de eigen selectie. Ja, dat zit er al hier prima voor. Als je een protte winnen, dan worden de blessures heel iets minder. De lang blesserend zitten er rond te komen, maar voor de rest is alles fit, zo zei het Henk de Jong. Het ziet er goed uit. Jongens ben hartstikke fit. De jongens al lietse tikjes aan, maar verder gaat het goed. Mark Diemers weer waarom, die is net omheen, hè? Want jij hem heel leren dat je hem tekst zonder Mark kennen, bedoel ik. Ah, maar dat is wel mooi. Ik heb met Mark in praten. Dat, hij eerst het idee, ik moet van achter naar voren alles opbouwen. Dat hoeft eigenlijk niet meer, want dat begint steeds beter te trainen. Dan kan ik dieper en dan kan er eigenlijk weer eens in kracht komen dat ik gaat scoren en die steekbal niet aan kan. En het is dus aanvoerder. Hij is voor de ploeg geweldig. Hij past op iedereen en zit iedereen achter de broek. En is zelf ook heel zelfkritisch wat hij hoort aan kan. Ja, die haal ik er net uit. Hij wie er verleden week in Vitesse net bij. Hij was ziek, wat griepverschijnselen. Alles eruit jagen. Dus hij kon absoluut net spelen. Ja, een beetje flauwe opmerking, Mark. Maar ze kunnen dus echt zonder die. Ja, zeker. Daar was ik heel erg blij mee. Ik sta natuurlijk voor de tv en daar ben je toch benieuwd hoe dat allemaal gaat. Maar dat ging prima. Dus 0-6 is natuurlijk fantastisch. En ben ik heel blij mee dat ze het dus ook zonder mij kunnen. En ik ben wel blij dat ik weer terug ben. Als je het wordt flow vallen liet, dan is de onvierder van Cambuur daar wat stelliger in als de trainer. Mark Diemers vindt wel degelijk dat Cambuur in de flow zit. Ik denk als je 6 keer achter elkaar wint met uitwedstrijden bij Vitesse, ADO, Excelsior, nou, dat je daar wel van mag spreken. We voelen ons goed. Ik denk dat je het ook aan de trainingen ziet en de afgelopen weken gewoon. Ja, dat ziet er gewoon goed uit en er zit een bepaalde spirit in het team, wat ik al vaker zeg. En dat is gewoon heel erg leuk om mee te maken en dat is mooi, want ja, wie had dat verwacht weken geleden? Voor VVV, toen werd er over allerlei scenario's gesproken. Nou, we hebben het toch aardig op de rit gekregen. Volgens mij hebben we sindsdien iets uit de 10 wedstrijden 8 keer gewonnen of zo. Dus dat is wel aardige statistieken, denk ik. En dit is de opstelling van Cambuur. Mike Diemers dus weer in de basis. En vierde lid Henk de Jong het al hier mooi stingen. Want een succesteam verhoor je net. Dat is een wet in de sport. En het optimisme is grut aan de andere kant. Na 4 wedstrijden die het woon binnen in de competitie. Plus een bekerwedstrijd die het echt nog eens een keer in Weenstop zet is. Ja, is er toch wel sprake van een bepaalde flow. De eerste mogelijkheid is Liekmos voor Higam Atjefai van FC Den Bosch. En Cambuur begon op een hele aparte manier aan die wedstrijd. Alsof er nog wat in de genen ziet waarvan je toch van nou, we hebben er net zo volle zin in. Dit wordt een beetje restaurant. Want ja, en dan komt deze bal op Fieri Kotzebue. Is het Van Mullen die het echt als een band zit te verdedigen. En hoep, hij rost hem er prachtig in, de onvaller van FC Den Bosch. Fieri Kotzebue die het voortstuurd wordt. En Samar Van Mullen aan de kant zet. En dan knalt hij hem wel mooi in het dak van de goal. En binnen zo'n minuten staat Cambuur maar 1-0 achter. Wat een deceptie in de beginfase van de Ljouters. Dit oogt superieur en dat is het hek. En dan moet Cambuur dus Bakers beziekje te verzetten. En dat kwam in de rin van die eerste helft stadig gewoon ook wel wat te staan. Want het binnen de Ljouters die de onval ziekje. Hier kan de onval opzet worden. Mooi hakbaltje is daar. En dan komt die bal nog eens een keer bij Pauwels maar het schot. En die wordt krek pareerd door Meesbakker, de keeper van FC Den Bosch. En stadig gewoon komt Cambuur wat in goede dwang, zullen we maar zeggen. Maar ja, hier is de overtreding op Narti. Daar fluit het de schiersjochter net voor, omdat Pauwels in balbezit komt. En zo wordt deze poging elimineerd. Hebben een kwartiertje spelen. In staren gewoon komt Cambuur wat in goede dwang.
komt de boel wat op een rit. Dit is een mooi baltje van de linkerkant. Kan dat schot komen van, ja uiteraard, Diemers. Dan is der balk bij en die claimt de corner. Daarom is hij lulk. Maar skiertjochter Edwin van der Graaf. Ik kan net zeggen dat de Graaf echt op de hoorn weer van Cambuur. Ik druk niet tikkie voorzichtig uit. Maar goed, daar heb ik maar mooi te krijgen. Hé, daar zit de doelpuntenmaker, Vieri Kotzebue. Hij is geblesseerd. Hij wie al een keer behandelen. Gaat letter weer op het veld zitten. En dit zal de laatste actie van hem wezen. Want hij kan net verder. En hij wordt vervangen door een man met een geweldig sterk lichaam. Die er dadelijk in komen zal. En dat is Denzel Gravenberg. Nou, zoek maar even naar Gravenberg. Dit is hem. Dan komt er bovendien, hè. En daar kan weer een matje in opboksen. Het is nog altijd 1-0 voor Den Bosch. We zitten in de slotfase van de eerste helte. De Bosch verdedigt weer uit. Nieling die zit er goed tussen. Dan kan de onval nog een keer opzet willen. Oh, dat is een heerlijk hakje. Dan komt Balk in prima positie. Balk. Ai. Dit hier hem op slag van rechts wijzen kunnen. Maar complimenten voor de keeper, Mees Bakker. Want hij drukte me mooi 2 handen aardig uit. Maar de poging van Balk is hoopjouwend. Laten we het er vooral ophouden. Maar scoorde doch hij nog net. En dus eindigt het eerste bedrijf in een 1-0 vastsprong voor FC Den Bosch. In de tweede helft begint Cambuur echt te domineren. En komen er mogelijkheden. Kansen. Hier wordt de bal nog een keer ingebracht. Dan die omhaal van Michael de Leeuw. Ja, hij is in het fieldkamer in de 56e minuut. En dit is een prima poging van die geroutineerde spits van Cambuur. Hij docht het mooi, maar ja, het valt net aan om die bal te drukken als je in de lucht hing je zelfs. Maar Cambuur begint het heft in handen te nemen, ik zei het al. En dan zit je eigenlijk echt te wachten op een doelpunt. En wij moeten die doelpunten erbij komen. Nou, bij deze man natuurlijk, want dit is Benjamin Pauwels. We nemen hem Benji. Slalom. Tomba la bomba. Boom. En dan leidt hij onderuit. Ja, omdat hij ons net te houden is. En dan jouw skiertjochter Edwin van der Graaf 0 vol. De vrije trap om Cambuur. Thijs van Leeuwen is de boosdoende, krijgt een gele kaart. Ja, hij rekt het, krijgt even het voetje om van Pauwels. En als die contact viel, dan leidt hij. Let op, Mark Diemers achter de bal. En boef, daar hangt hij erin. Prima vrije trap van de onvierde van Cambuur. En binnen het uur had Cambuur de zaken weer recht zetten. Het is 1-1. En dat is op basis van het vertoonde spul meer als terugte. De taskogers willen gek, maar wat hangt hij maar echt prachtig in. Mark Diemers, 1-1. En zak in Cambuur op naar de 2-1. Zoen je denken, want dat is wel het beeld van de wedstrijd. En de Leuters gaan echt terug mee onvallen. Over de linkerkant, ja, toch maar door de linkerkant. Want er zit altijd Benjamin Pauwels. Dan komt Paul er doorheen, dat doet hij heel goed. Paul die zet voor, nou ja, wat is het? Een voorzet, een schot. Ze heeft het maar van beide niks en dan gaat hij er dus nooit in. Maar toch jouwt het wat om van de actie van de verdediger van Cambuur. Dit is trouwens echt net een onaardige vrije trap van Hicham Ashefai. Daar hier misschien echt wel meer in zitten. Even een waarschuwingskotje, maar verder is het eigenlijk echt niks. En het is Cambuur. Hier pakt het blok, krijgt goed uit. Dus het Cambuur dat weer onvallen kan. Gaat die bal weer uit Thomas Paul. Die leidt hem voor. Nou, daar komt hij aan hoor. Oh, jongens toch. Jongens toch. Michael de Leeuw. Geroutineerde spits. Ja, nou, als je lip lezen kennen en dan hoe je naar het eerste specialist in te wijzen, dan weet je hoe hij baalt. Hij rost hem doorheen. Dit hier de 2 wijzen matten van Cambuur, dat is het net. Je verliest Diemers, een kopduel van Kevin Monzialo. Gaat het in verdedigend opzicht echt nog eens een keer fout. En dan is het Byron Burgering, die tussen 2 verdedigers van Cambuur, Paul en Van Mullermin, Samar intikken kan. Ja, hij frommelt er eigenlijk een beetje in. Hier komt de uittrap van de keeper. Daar wint Kevin Monzialo het kopduel. Komt die bal bij Burgering. Is het Paul die nog een wanhoopspoging inzet. Maar via de kluts komt hij nog een keer voor de voeten van Burgering. En die wint er voor hiermee in Zakrijk Cambuur in de slotfase. Ongelooflijk het lid op een noos. Sterker nog, het budget, het verlies. Alles zakt door de knibbels. Die hier van vreugde, de horen vanwege de frustratie. Maar duidelijk is dat Cambuur met 2-1 verliest van Den Bosch. Er komt een einde aan die lange reeks van overwinningen. Daar werd een overwinning echt nou zeker op zijn plak west hier. Ja, de tweede helft weer natuurlijk gewoon hartstikke goed. Als je meestal gewoon op knibbels leest, terwijl het een goede ploeg is. Ja, en de kans die krijgt, dan moet ze binnen. En ja, die kerst is net missen. En dan gaat ze gewoon mis en dan krijg je 1 onachtzaamheid binnen terug. Ja, dat is zonde dat hij erin gaat. En dan maar een punt wist, dan pak je in ieder geval een punt. En nou is het jammer, alleen de kerst nou zielig dwang. Dat mag we net waar, want dan was we verder. Zo slecht weet helemaal net. Nou ja, de eerste helft weer wat moeizaam, vond ik toch wel, hè? Ja, vooral van oude oudtrap, de eerste 10 minuten. De eerste 10 minuten, denk nou, weet het nou. Kijk, zijn jongens zijn die oudtrap, spelen we samen middenveld erin. En dan spelen ze lang, publiek erachter. Ja, dan krijg je niet een keer dit. Dat heb ik net uitpraat. Dat is samen maar eens gebeurd had. Dan denk je bij jezelf, oké, als dat gebeurt. Nou ja, dan is
de goal komt. En daarna herstellen we het gelukkig knap. Maar gewoon een lastige tegenstander, wat ik al zei. En, maar ja, dan gaan ze een paar regelen in, dan mag het uitdrukken. Hoe moeten wij uitlezen dat je hem deze wedstrijd maar 2 verlen hebben? Hè? Ja, ik kan het zelf ook niet, Geert. Het is denk ik vooral het verhaal van de eerste 10 minuten waarin we niet goed starten. En waarin... Wat gebeurt er? Want er zijn hele oren afspraken maken en dat gaat flagrant mee zijn. Ja, dat is altijd lastig in de voetballerij. Daar probeer je hele carrière al een stempel op te drukken. Maar wij beginnen ook niet met opzet slecht. Maar dat gebeurt wel en ik denk dat we ons na 10 minuten herpakken. Dat we een aardige eerste helft voor de rest spelen. Maar zeker de tweede helft vooral erg goed hebben gespeeld. En enorme kansen hebben gecreëerd. En ja, die hebben wij niet afgemaakt en dat is ons kwalijk te nemen. En we zijn niet klinisch genoeg in het verdedigen. Zeker aan het einde waarin we onze man binnendoor laten lopen. Zo'n bal binnendoor, ja, dat mag eigenlijk zo niet gebeuren, Mark. Hè? Nee, uit een kopduel en dat verdedigen we gewoon niet goed met z'n allen als team. Dus nee, dat hebben we niet goed gedaan. Dus die 2 momenten, vooral waar we die goals tegen krijgen, verdedigen we niet goed genoeg. En die 3-4 momenten, tweede helft, moeten we 1 of 2 keer scoren. Ja goed, zo simpel is het eigenlijk. Is zo simpel wie het, maar Cambuur scoorde net en vindt hem zelf nog waarom op een joggende plak. Dat hier wel een paar plakken heger wezen kunnen. Excelsior, Volendam, Emmen, Helmond Sport 8, de Graafschap, het Stedelijk nog hier heel vlak bij elkaar. Ja, Vitesse, dat is vanzelfs de klos. Minst 6 punten staan er, kriegen ze in mindering. En ze staan onderhand met 6 uit 16. En ontzaf hier dit Cambuursjournaal. Komende vreed is Telstar in Velzen-Zuid de tegenstander van Cambuur. En dan ben wij er weer op de sneun met een nieuw Cambuursjournaal. Graag gedaan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Wieda Vermogensbeheer.